Op deze locatie, aan de noordkant van Dokkum, is het nijbouwplan Noorderstek betocht. De bouw van 110 nieuwe woningen moet luchtjaan op de krappe woningmarkt in de stad, maar net elke keer in de lieke wies mee. Een tal ondernemers onder veiling is net tjin de nijbouw, maar had wel grote bedenkingen bij de krappe afstand die het op papier aanhouden wordt tussen haar en loodsen en de nieuwe huizen. Het punt is dat wij hier een bestemming hebben, dat is milieucategorie 2. En wij verwachten dat die mensen een hele grote les van ons krijgen. Als je hier mooi in de tuin zit, doen een bakje koffie en daar is de hele dag les van mensen aan de overkant van de sleer. Dat lijkt me een zeer discutabele situatie. Nevens de ondernemers stapt de gemeente Noord-East-Friesland te lichtzinnig hoe haar bezwieren hinnen en wilden de aspirant-kepers net goed informeren hoe haar toekomstige woonomjouwing. Waar u de moed van in de schoonzaken is eigenlijk dat de reactie van de gemeente is, zelfs in de Rietzaal bij de Raad van State. Ja, die mensen moeten net zeuren, want ze weten wat ze komen te wijnen. Dat is net weer. Ze komen eigenlijk feitelijk op een industrieterrein te wijnen. En wij gaan al onze ruggen hier. En dat vinden we eigenlijk, ja, wij vinden het onbegrijpelijk. De ondernemers vinden het spietig dat er nog heel tijd geen oplossing voor is. Zo dreig hoe dat net te wezen. Ik denk dat van, nou, ga eerst een mooi schouwpaard. Pak dan een mooie brede bossingel. Daar staat van, nou, daar zetten we een mooie grote HGBM op. En wij volle minder belasting op de nieuwe woningen. En die mensen die achter zo'n bossingel wijnen van een meter of 10, 15 breed. Dus kom van dit pad af gemeente, show nou eens een keer naar wat kan en perk het een beetje in. Door alle mensen die komen te wijnen plezier, u en jezelf weg. Een heel soort vertrouwen in een koerswijziging hebben de ondernemers net meer. Bij de Riet van Steert, de heerste bestuursrechter in het land, bieden de ondernemers daarom een boeienprocedure start. Ik heb er een volledige voorziening aan vreetje. Als die takkend wordt, kan de bouw net uiteenzetten voordat de kwestie oplost is. Ja, we gaan die bodemprocedure in, we gaan alle onderzoeken die er van nodig zijn, die gaan we leveren. En dan wordt het woegen, zodat het jet in de rechtsstaat. Na je weken dat de Riet van Steert uitspraak over de onvrege bouwstop.